Justitie wil Bijntema vervolgen om te handelen zo in strijd met de opium- en geneesmiddelenwet. Zijn advocaat is het er net mee eens en wil 46 tjoegen oproepen om daar wat van te zeggen. Een daarvan is dus oud-burgemeester Vert Kronen. Ex-burgemeester Kronen is natuurlijk heeft altijd heel positief over ons gereageerd. En wij hebben ook altijd heel transparant naar hem toe en naar de gemeente Leeuwarden zijn wij altijd geweest. En hij heeft natuurlijk uitspraken gedaan in het programma Epen Up die van belang kunnen wezen voor dit onderzoek. Dus vandaar. Kronen had wel toch stimuleren van ja, de gemeente Leeuwarden had net ingrepen bij jouw stichting. Hij had ik zijn van ja, dan moet justitie misschien maar een keer naar Sjen, wat hier voor hem geen prioriteit om in te kriepen. Exact. Kijk, ex-burgemeester Kronen is altijd heel duidelijk geweest. Hij kan ons niet een vergunning geven, want we zitten in een grijs gebied. Maar hij heeft ook duidelijk te kennen gegeven dat hij positieve legalisatie-initiatieven een warm hart toedraagt. En dit vond hij zo'n project. Ik denk dat u voor de rest aan ex-burgemeester Kronen zelf moet vragen in hoeverre hij hier tegenover staat. Maar ik ben altijd heel blij geweest met zijn mening en ook met het uitgangspunt wat hij had. Ja, de officier van justitie die volgt jouw redenatie net. Hè? Die zei van het is niet relevant om Kronen op te roepen. Nee, maar kijk, dit is het spel tussen de officier van justitie en de advocaten. Het gaat een beetje langs me heen, zo zeg ik het altijd. Hij staat op zijn punten en wij proberen ons verdedigingspunten neer te zetten. En wij denken dat we er baat bij hebben als burgemeester Kronen, de ex-burgemeester Kronen, de kans krijgt om zijn verhaal te doen. Je produceren cannabisolie en er zijn een soort mensen die dat geregeld bij jou bestellen. Johan van der Mietje, ik zei van ja, ik wil wetenschappelijk testen laten, zodat zodat ik ja, toch wetenschappers vaststeld wordt of het wel of net zinvol is. Ja, absoluut. Kijk, dit is altijd begonnen als een ludiek project. En het is wat uit de hand gelopen, laten we het zomaar omschrijven. Ja, dat kan je wel zeggen, hè? Ja. 20.000 donateurs. Ja, een beetje groot is het geworden. Dus kijk, wij willen gewoon heel graag de verantwoordelijkheid nemen voor alle mensen die het vertrouwen bij ons hebben neergelegd. En dat houdt dus ook in dat we daardoor wetenschappelijk onderzoek willen gaan stimuleren. En daar zijn we in verre vorm van om daarmee te gaan starten. De officier van justitie had je streng tasprutsen, want hij had zijn van ja, zuiver, toch correct, of is het een geneesmiddel en het is in strijd met de geneesmiddelenwet. Ja, dat is het standpunt hè? En dat is de uitgangspunt van het Openbaar Ministerie. Daar schrokken jou net van? Nee. Kijk, dit is gewoon nogmaals het spel zoals het gespeeld wordt. Wij hebben ons goed ingelezen en wij zijn van mening dat we alles juridisch goed hebben ingedekt, ook dit soort zaken. En ik laat het aan mijn advocaat over om dat spel te gaan uitspelen bij de inhoudelijke behandeling van deze zaak. Met wat voor gevoel ging je nou weer waarom naar Friesland? Precies hetzelfde gevoel als dat ik hierheen kwam. Dit doet mij emotioneel helemaal niets. Dit is ingecalculeerd, dit hoort erbij en ik heb zin in de inhoudelijke behandeling. Heb je al een idee wanneer dat komt? Geen flauw idee. Over 2 weken horen we een uitspraak van de rechtbank en dan gaan we het meemaken. Je wien je net al innig, want ik had enkel het tientallen mijstanders stelt op de publieke tribune. Ja, ik heb alleen de vrijwilligers van de Stichting Zuiver uit het hele land gevraagd om eventueel te komen als ze vrij waren. Omdat ik het van belang vind dat de mensen die in de social club zijn antwoord kunnen geven aan onze donateurs of mensen die donateur willen worden. En gelukkig zijn er een heleboel gekomen. Hartstikke goed. Dat wie het oordeel van jouw verhaal, want je wilde net alleen nog Kronen oproepen als tjoegen. Je wilde maar donateurs oproepen, vrijwilligers. Maar mensen die het geregeld de hasolie bij jou bestellen en broeken. Ja, ik denk dat het gewoon van belang is dat de rechtbank gaat zien welke mensen dat product gebruiken. En dat ze de mening krijgen van onze donateurs over wat wij doen. Dat het niet alleen van mij komt of van de officier van justitie komt, maar mensen hebben een eigen mening en laat ze die maar uitspreken. Hartelijk dank voor dit moment. En we blijven deze zaak maar jou volgen. Want net onbelangrijk voor de jurisprudentie, hè? Een proefproces is dit. Ja, nee, absoluut. Kijk, dit is gewoon, er moet gewoon een oordeel komen en wij hopen natuurlijk op een positieve. En we doen er alles voor. Op dit moment kent de Stichting Zuiver meer dan 20.000 donateurs. En zoals u ook al een klein beetje hebt gezien aan de hand van de beelden die de verdediging net heeft getoond, is dat echt een unieke situatie. Het betreft niet
iets wat raakt aan drugsgebruik, recreatief drugsgebruik. De gemiddelde donateur van de stichting is een vrouw van 55 tot 65 die geen recreatieve cannabisgebruiker is of nooit is geweest. Die verlichting zoekt vanwege ziekte of andere lichamelijke kwalen. En donateur wordt en blijft omdat het helpt of, en dat vind ik ook interessant om te benoemen, ook als het bij hen niet helpt, toch donateur blijft uit overtuiging voor het welzijn van anderen. En de verdediging meent dat het onderzoek dat is verzocht van belang is voor een uiteindelijke genoegzame beoordeling van deze unieke zaak, ook om te laten zien dat deze donateurs zich tot de stichting hebben gewend ter verlichting. En niet omdat zij zich willen inlaten met enig strafbaar feit. En vooral ook om te laten zien dat Zuver-Nuver dit doet uit medemenselijkheid. En niet met het oogpunt om er zelf beter van te worden. Niet met het doel om de wet te overtreden. Niet met het doel om er rijker van te worden of mensen aan de drugs te helpen. De verdediging acht het onderzoek noodzakelijk om ook ten behoeve van deze donateurs duidelijk te krijgen dat zij dit met de beste bedoelingen doen. En de verdediging acht het ook noodzakelijk dat dit onderzoek plaatsvindt, ook om de donateurs niet het gevoel te geven dat zij worden gecriminaliseerd vanwege hun donateurschap van een stichting die inmiddels voor het strafbaantje staat. Ik persisteer dan ook bij de onderzoekwensen. Dank u wel. Dank u wel. Hier ook zeer discussie. Ik heb mijn standpunt op papier gezet, dus daar word ik daar niks geklaard of anderen. We hebben coffeeshops, die mag je gedogen. Dat wil niet zeggen dat ik iedere dag in iedere coffeeshop ga kijken of er iets gebeurt wat fout is. Dus ik vind dat zich aan de regels moet houden, dus daar doe ik selectief onderzoek, onaangekondigd. Dus ze moeten echt zich aan de regels houden. En als ze dat niet doen, dan gaat er ook eentje dicht, een maand of 3 maanden, en wat de mate van de overtreding is. Hier geldt ook dat ik mag bepalen, over niet alleen, maar met de officier van justitie, van gaan we dit doen of niet, of hebben we andere prioriteiten. Want het zou me ook veel capaciteit kosten om iedere dag achterlichtjes en coffeeshops te controleren. En ja, ik vind dit geen prioriteit. Oké. Is een wietfabriekje in de stad uniek voor Leeuwarden? Of? De volgende vraag wordt gesteld aan de toenmalige, ik weet niet of het nog steeds zo is, voorzitter van het VOC. Maar wat de verdediging belangrijk vindt aan dit fragment, is dat de burgemeester daarin eigenlijk heel duidelijk het beleid ten aanzien van de activiteiten van Zuver-Nuver in Leeuwarden schetst. De burgemeester geeft aan inderdaad op de hoogte te zijn van de activiteiten van Zuver-Nuver. Geeft daarbij aan dat hij, vergelijkbaar met het beleid dat ten opzichte van coffeeshops wordt gehanteerd, bepaalde afwegingen maakt in de handhaving. En geeft in het bijzonder ook aan dat hij dat niet alleen doet, maar dat hij dat samen met de officier van justitie doet. En gelet op dat gegeven acht de verdediging het noodzakelijk om de oud-burgemeester van Leeuwarden, de heer Vert Kroon, als getuige te horen, gelet op het feitelijk gedogen van de activiteiten van Stichting Zuver-Nuver. En het horen van de oud-burgemeester is relevant met oog op de beantwoording van de vragen ex-artikel 348 en 350, in het bijzonder natuurlijk de ontvankelijkheidsvraag. Want als blijkt dat de burgemeester van de hoed en de rand op de hoogte is geweest, en dat is in ieder geval de stelling zoals Zuver-Nuver die inneemt, gelet op de voorafgaande communicatie waar we het zo even al over hadden, en gelet op het feit dat de burgemeester in overleg met het Openbaar Ministerie keuzes heeft gemaakt om de activiteiten van Zuver-Nuver ongemoeid te laten, en dat ook openlijk, ook in het kader van een publiekelijk debat, aangeeft, meent de verdediging dat de ontvankelijkheid van het Openbaar Ministerie daarmee in het geding kan zijn. Niet alleen gelet op het vertrouwensbeginsel, gelet op het gegeven dat als het Openbaar Ministerie het vertrouwen wekt door uitlatingen of gedragingen dat de stichting niet voor dit strafbare feit wordt vervolgd, maar ook gelet op het beginsel van een redelijke en billijke belangenafweging. En om daar uiteindelijk genoegzaam verweer op te kunnen voeren, is het van belang dat oud-burgemeester Kronen wordt gehoord over datgene hij wist en datgene hij in overleg met het Openbaar Ministerie over Zuver-Nuver heeft afgesproken. Dat is dan al dus de eerste onderzoekswens die de verdediging aan uw rechtbank zal voorleggen. Dan de tweede tranche, of de tweede soort onderzoekswensen. We hebben het er net al even.
ligt ook even voor de context waarin dit fragment plaatsvindt. Dit is de beantwoording van een vraag aan de burgemeester na afloop van een fragment tijdens het debat over de activiteiten van Suver-Nuver. En de burgemeester... Die ik voor u heb is wanneer dit vraaggesprek plaatsvond. Want dat zag ik niet zo. Zeg ik even uit mijn hoofd, 2018 hè? Ja. U weet dat, ja, dat weet ik niet exact uit mijn hoofd, maar dat is volgens mij in de loop van 2018 geweest. Ik kan het even voor u nazoeken. Ja, dat staat misschien wel onder het beeld. Ja.